De waterstand staat op 25,9 boven NAP. Ja, dat zeg ik toch? We hebben geslapen, gevreden, gepraat urenlang aan een stuk. We droomden tak naar beneden, de wegenwang van geluk. We lachten, we leefden, we baalden, waren moe of we hadden het druk. We merkten niet hoe we verdwaalden, de wegenwang